hallo vrienden. O, Sylvia. Jo, ek sien jou deesdae omtrent nooit van jy nou 'n fulltime politician is. Ja, nee, wat Sylvia? Die werk wil gedoen wees daar buite. Want die dorp, streek, provinsie en die land het nuwe hoop nodig. Nou my Tommy, dan jy en jou mede-poep-kollegas sal die hoop vir ons kan bring. Nee, ek dink nie so nie. Want ek weet so. Ai, my Tommy, ek is baie trots op jou man. Ek wil vir jou weer eens sê, sterkte. Dankie, Sylvia. Kijk eens waar die jong meisie. Nee, ze zijn bijna bezig. Ziek om haar laarzen goed in te pakken. Maar Aina! Ze gaan nou komen. Ja, oma. Jou voor een nood zoek, jong. Ai, jong meisie, kijk je man. Ik heb nou opgekies, nee. Maar ik is bang als ze kijk hoe de regels voor ik gaan, alsjeblieft toch. Gaan. Gaan jou gaan weg. Nee man, Sarah is op pad. Hij is toe. Ik was zeker al op pad om mij te komen al. Dis perfect aan Sylvia. Nee. Jy sê aan Sylvia is nogal 'n fast learner. Dat kan je weer zeggen. Kijk je, mijn kant. Wil je niet alsjeblieft met die boeken achter ze, want je hoeft terug gaan binnen toe, nee? Dank je. Waar ik denk is koos die buiten. Ik ga maar eerst gaan. Je moet weer niet daar bij je kant. En ze voor mij liefde en grote hoor. Goodbye, jelle. Wacht, Sylvia. Wacht. Ik wil gewoon vannacht zien. En dan jullie alle twee. Marina, kom Jok, sta naar. Ik heb nog gedink. Met die wat jij nou weggaan voor die week. Betekent dat jij gaat niet voor je achter? Natuurlijk. Eerst moet je mede-eigenaar achter. Hoe komt er nog geld verloren? Net waarom Marina voor een week gaan keerwerken. En wat van die dingen wat Marina kan doen, wat je nooit zal kan doen? Zo die nalen, die gellen en die vrouwen zijn haren mooi maken. Waarvan, oma? Wie gaat dat doen? Niemand. En Sylvia gaan doen wat aan Sylvia kan doen. En wie even nails wil doen of hairstyles wat net ek kan doen, moet maar sterk wees die week. En wat als ik met jullie zeg, ik kan instaan? Bedoel, oma wil... Ja, ik zal het doen. Ik zal die vrouwen zijn haren en zijn nalen mooi maken. En Sylvia kan doen dat waarvoor ze geboren is. En wat is dat? Net schoonmaken in 4. Oeh, nee. Nogal dat waarvoor ik geboren is. It's a once in a lifetime coming opportunity. Jullie moeten decide. Doen ze deal? Oh, hoe zeg je me, man? Ik kom. Night, jelle. Hoe sê opa? Ek kom. Ek kom. Sylvia! Sylvia! Hi daar, Sari van die Karoo. Dankie dat jij hierdie video gekeken hebt en geniet het. Moet niet vergeten, geef ons een like, een comment, een share en een subscribe. Dat helpt mij met brood en kracht. En lotto. Goodbye.